3 maanden lang, elke dag, van tiesdag aan tot sneeuwen, een jaloere televisie jouwt onder mensen. Aha, dus het dorp krijgt de stuurtijd. Doet er wat mooi. Jaloere. De eerste 3 dwarpen die mij door het nieuwe Omroep Friesland televisieprogramma Doch het van die dwarp binnen Joer bekend maken. Wat is het eerste dwarp? Het eerste dwarp is Oudehalpeer. Kolm. Oldeboorn. Oudeboorn. Een minuten nooit aan vieren, dat is voor 6 minuten. Dan beginnen we de sturen. 3, 2, 1. Let's go. Beste meisken, zitten Jim ook leer. Goedemiddag en welkom bij Doch het Vadin Dwarp. Van Doch het van die dwarp. Met Ies Hoekstra. Een groot fantastisch feest. Had een geweldige uitdaging bij. In hier wordt fantastisch. Ja, dat met jou wordt. Vier geweldig. Is jouw 4? Welkom bij. En dan ben we weer met het mooiste uit Doch het van die dwarp. We zeggen in die tredje weekend dat we op een paard wieren de vreemdste sporten voorbij komen. De vreemdste sporters. In droege handbijgelijks. Hier is wel een hele aparte manier van biljarten. Nou, degene die het alles weet hoe biljart, dat is de man naast me. Geert van der Velde, tevens vastzitter van de biljartvereniging. Geert, wie show je naast dus al een demonstratie? Zo Geert uitlezen kennen wat de spelregels binnen. Nou, dat zijn net zo volle regels. Dat is een beetje apart biljart natuurlijk. Maar we hebben een paar regels. En dat is binnen 15 seconden moet ze bij het afstandpunt wezen. Ze mijn man net hinderen natuurlijk. Want ja, die ene moet naar zijn afstandpunt. En dan moet ze man net in het paard zitten. En dan kun je maar de grond eigenlijk net rijden. Dus daar moet ze hem om denken. Jetse, hoe gaat het? Goed, jongen. Steert het va of hoe steert het? Ik loop er al ook vast in, ja. Hoe steert het va? Ja. En ik ga je doe best een hele goede biljarter. Want toen had een prijs gewonnen aan hier. Ja, jongen, een protocol, hè? Mijn protocol ook nooit zeggen, hè, dat wist. Nou, we zullen even nu naar Trinus de Boer. Die is meer met bier drinken bezig als met biljarten. Trinus, wat is belangrijker bij hem op de biljartvereniging? Is dat bier of de sport zelf? Ik ga liever beter bouwen dan deze, als ik eerlijk ben. Dat is begrijpelijk. Ik bedoel, je bent prot en qua op stap. Had Trinus ik nog een paar leuke anekdotes over het biljarten? Nou, we hadden er 2 man bij, die kan behoorlijk het stompen. We hadden die ons ook wel eens kaarten op staan, maar dan leidt alles in de zaal. Duidelijk, het is een gevaarlijke sport dus. Het is heel gevaarlijk, hè? Als je het biljarten was, moest je eerst door de commissie heen. En dan moest de verzekering afsluiten, maar dan komt er net eens bij. En in Wergen vonden ze zelfs een sport uit. Zwirrelje. Tja, lees dat zelf maar even uit. Bepaalde sporten snap ik net. Balsporten vooral net. Dus ik broek een sek. Ja. Dus als je nou jong binnen of oud binnen, dat maakt het niks uit. Je kan altijd met dezelfde sek omgooien. Een sek. Een sek, inderdaad. De kleur maakt het niks uit. Nee. Als je maar zwart is. Oké. Ja, inderdaad. Ja. En ze hebben nog verschillende spelregels hebben er nog omheen. Dus ik geef wat lees hoe je aan. Ja. Dat degene die het begint te gooien, die mag verder gooien als de tweede in het derde spul. Oké, en dat is wel duidelijk, denk ik. Nou, zit hier een blauw team en een oranje team. Zit daar verschil tussen? Nou, er zit vier verschil tussen. We hebben al die teams van 2 of 3 spelers. Dat moet ik gewoon zo. En daarbij hebben we een scheidsrechter die democratisch gekozen is door beide teams. Oké, dat is netjes. Hartstikke netjes. Ja. Ja, en wat kun je meer over spelregels vertellen? Nou, het is zo van als een worp naar links gejocht wordt, dan doe ik de rechter bij je maar in. Tenzij die reed is. Ja. Want dan begint de linkerkant als die geel is. En dat lijkt mij een beetje ingewikkeld, maar... Nee, dat valt op zich wel best mooi. Oké. En als er geen gele bier is, dan hebben we een time-out. Oké. Als men de swirl te heeg gooit en hij valt hier in het vakdeel, dan hebben ze 1 strafpunt. Tenzij hij in het strafpuntenvlak valt, dan heeft het zijn partij 2 strafpunten. Oké, en bij hoeveel punten kan je winnen? Nou, dat moet je zelf weten. Als je nog dan tel je bij elkaar op en dan zeg je van nou, dan heb je gewonnen. Ja, en oors doe je het oors om. Dank u wel, Zwirlien is duidelijk. Ach, zeg daar, de caravans. Wat gaan wij een allemachtig soort caravans, jongen. Hoppakee! Maar dus maken er een multimediaal spektakel van. De Caravans, dat je die zo mooi neemt in het programma, is een hype worden, hè? Hier je dat versioen? Nou, we hebben er wel een beetje op rekenen, maar net zo versioen zat het worden weer. We hebben per dag ongeveer 1600 bezoekers via internet. En die beide mannen die erin zitten, ja, die hebben allebei een week vrij genomen, wat wij natuurlijk fantastisch vonden.
Want doe dat maar eens even voor in het dorp. En ik ging daar toch even 4 nachten en 4 dagen in de caravan zitten natuurlijk. Dat is fantastisch. Deze bij de man, naar de caravan. Ik vind nog wat, je, 4 dagen lang. Nou man, dit is het plakje waar je hem bij verkeren moet. Nou, dat krijg ik wat, dat zo. En meesten, je weet, er hingen hier alle je camera's, dat je hem kinderen de man in de gaten houden. Man, je weet ik, camera's, microfoons, alles is onwijzig. Je wil dan net zeggen dat je hem dat juist al gekregen hebt. Ja, wees, dat hebben we al gekregen. Zullen we even Dat zien, helpt hè? maar. Er is nog veel meer. Dus het is echt super dat je hem dit samen mooi gebracht hebt. Ze denken dus wel goed om je. Ja, heel goed. Dat is meer dan even bereikt. Ik heb een vraag. Heb je hem eigenlijk al dat echte skobber de bon gevoel? Nou ja, we hebben wel een beetje het gevoel als zitten we in het glazen huis, maar ja, er ontbreekt nog iets, hè? Een feestje of iets dergelijks. Hé, Luwe. Man, dat luister je hoffelijk. Geweldig. Ik zal je even de microfoon aan. Haast nou koud of warm water? Dit is warm water, dat stoken we zelf. Nou, en die badkuip die kwam hier, die had het hier dus ik bracht. Ja, die is bracht. Hé, en Pieter, had al de cycle inline? Ik heb er eerst terug even in lijn. Ja, ik weet het via het internet en Oké. nou ja, dat is heerlijk. Dus een badje en de mooiste laars, dacht ik. Dat roeken, dat komt nou ik wel weer kleren. Dat Ja. is mooi en dan mijn griet zat daar. Welkom bij de laatste uitsturing van Dogget uit het dorp van Reduzum. Ik vind dat het nou maar tijd wordt om de man vrij te laten. We hebben een hele protte dagen, een hele protte willen, een hele protte feest. Mooi zien aanhoorn. Jong, oud, neem maar op. En dat is eigenlijk uw idee, hè? Het sociale van Reduzum. De vuurkoor, die het nog een beetje baant. Luwe of Pieter, zo in je van je deze amerwetter in die vuurkoor gooien willen. On je hem de eer. Nou. Heren. Ontjen, wij vonden het super. Ik Bedankt. zie je missen. Geweldig. Ik zie hem ik Pieter, missen. groet naar Margriet. Ja, dank u wel. Kubarers! Jood neemt vrouw Volkensma afscheid voor ons dorp. Voor een beetje op het sportveld tussen 4 en 5 uur is er gelegenheid om haar uit te wuiven. Komt allen, zegt het voort. Ja, vrouw Volkertsma, dat is toch wel een hele bijzondere gast bij u in het programma. Al aardig op leeftijd, maar nog goed bij de hollier en een echte Kubader. En ze is nog echt springlevend. Goedemorgen. Hoi. Mevrouw Goeie Volkertsma. Adi en Klaas. We hellen je op van een ritje roerrit door het dorp. In een mooie landauer van Roel van der Hoek. Prachtig, prachtig. Nou, en dit is van de dwarfbelang van Kabaat, dat is van jou, Lies Blomke. Ja, hartstikke welkom toe. Hartstikke mooi. Fijn. Nou, dan moet het maar lezen zeker. Ja. Yes. Mooi. Ja. Ja. Hoi Anne. Welkom, Anne Volkertsma. Welkom. Wil je wel misschien een bakje thee? Nou, dat lijkt me best raar. Ik ben hier kom voor de high no? Precies, ik weet net hoe hij dat die thee is, maar je krijgt van mij een bakje, alsjeblieft. Dat is mooi. Zo. Anne Volkertsma, ken je, het is misschien net helemaal beleefd om te vragen, maar een dame, maar hoe oud ben je nou eigenlijk? Zo, ik kan nooit begrijpen kennen waarom mensen gaan skammen voor haar ouders. Dat er al oude leren weer in je bij komt, dat is toch prachtig. Als je een beetje nog dan leef je na. Nou ja, ik ben 92. Vrouw Volkertsma, wij houden van mij. Vrouw Volkertsma, wij houden van mij. Anne, daar zit ik dan naast je. Dat is een mooi klusje voor mij, naast jou zitten en jou toespreken. En je ook nog een cadeautje overhandigen. Ik heb ook nog wat voor je. Maar het heeft wel een hele droeve reden. Ik vind het eigenlijk wat dat betreft weer minder geslaagd. Want na bijna 40 jaar Cubaat ga je ons verlaten. Dat huis van jou in de Petronella Moens, dat staat te koop. Daar ben ik nog helemaal niet aan gewend. En Cubaat is daar ook helemaal niet aan gewend. En jij gaat naar Bolsward. Maar ik weet één ding zeker, jij zult nooit een Bolswarder worden. Jij zult altijd Cubaarder blijven.
Dat staat voor mij wel vast. En dat vond Cubaat zelf eigenlijk ook. Zo'n betrokken, zo'n inspirerende en zo'n kritisch dorpslid, die laten wij niet zomaar gaan. Wij hebben jou in ons hart gesloten, jij hebt ons in ons hart gesloten, dat hebben we gezien. En wij gaan je nu een cadeau geven. Het hele dorp staat hierachter. Wij gaan jou iets uitreiken wat we nog nooit eerder gedaan hebben. We kennen van de vereniging wel dorpsleden, maar we kennen ereleden van de vereniging. Maar we hebben nog nooit een ereburger van Cubaat gehad. En dat word jij. Hier is de oorkonde. Ereburger Cubaat, Anne Volkertsma, 16 juni 2011. En er is maar één die dat verdient en dat ben jij. En daar ga ik je ook nog even verzoenen. Van harte. Jongens, hij had gelijk. Ik bleef toch altijd wel Cubaat denken. Ja, en ik ging hier eigenlijk een beetje mij trainen wij. Ja, dus je moet er goed op Cubaat passen. Ik controleer nou en dan eens een keer. Ja. Dat we eens een schooljuf, altijd een schooljuf. Altijd een schooljuf, dat is inderdaad een keer. Nou, prachtig toch, vrouw Volkersma. Maar er waren meer markante personen. In Holwert bij Gelieks kwamen die in een omkeerde kroorden te lonen. Waar kennen de meesten daar eigenlijk van, Douwe? Ja, ik denk van vrijwilligerswerk. Dat is iets wat ik al 40 jaar doe in Holwert. Hast u ook dromen voor Holwert? Ja, ik had twee hele grote dromen. Mijn eerste droom is uitkomen toen ik hier in Holwert kwam. Toen trof ik een hele grote variatie mensen en ideologieën. Je bent christenen, je bent socialisten, je bent communisten. En toen kreeg ik een droom, toen dacht ik, als deze mensen om mij nog eens een keer iets moois voor het dorp Delft zetten kunnen, dat zou geweldig wezen. Nou, die droom is uitgekomen. We hebben dus een prachtige sporthal gekregen, dat is uniek voor dit dorp. Ik heb wat steeds het kloppend hart voor dit dorp. En daar ben ik heel wies mee, want daar hebben we alle dagen nog profijt van. En er wordt een hele protte sport, een badminton, zaalvoetbal. Neem maar op, dat is geweldig. En mijn tweede droom is eigenlijk, wij krijgen straks het MEWA, daar hebben we Harmse Krekouillet. En dat is echt prachtig, want dan kunnen we die sport al nog wat langer behouden. En ik hoop nog een keer dat het zo komt op een snij dat we daar morgens een kerkdienst hebben en dat middags mensen al daarin sporten kunnen, want sport verbroedert. Droegeham bracht net alleen nog aparte biljarters, maar ook hele bijzondere tv-personalities in. De bewenners van Daaldersplak. Jongen. Wat een kanjers wie dat. Dit ben de stoere man, Kar, zonder zijn scooters vanzelfs. En Geert, Kees, Johannes en Ilke, de bekende triatleet. Dan Daaldersplak natuurlijk. Menno en Heinz Joet, beide in een vrije rol. En Alex altijd goed van de sfeer. En Hanny onviester van het sterrenteam. Henke conditioneel tegen sterk, super. En Jannie, ondanks alle operaties, toch weer van de partij. Een echte kanjer. En daar gaat het al on. Team de Ham gaat op wij naar de Christjochter. Hoe mensen? Waar hebben we daar? Dat is Johan de jongensvee. Even harkje wat hij te zissen heeft, ja? Hypnose van vriendschap. Hypnose van vriendschap. Ja, dat is de hypnose van vriendschap. Nou, dat missie uitwerking tenminste net. Team de Ham liep het alweer aardig op het skik. Ja, sportief, ja? Want ze feliciteren het team van Daaldersplak. En zij het de dek vanzelfs, ja? Maar ja, jouw sjugge ek wel eens oors. Maar dank aan Johan de jongensvee is de wedstrijd toch nog goed eindigen. Aan tafel zit ik met Mirjam Timmer en Johan van der Veen, het oude Twarres. En dat is wel een heel mooi plaatsje om jaren te geren. Nou, weer even zat te zien. In Bergen. Ja, toch? Welkom. Je bent het succesvolste PRC's maar van werken op muziekgebied, mag ik haast wel stellen. Waar bestoot, een geweldige nummer 1 hit, daar is maar begonnen. Daarna de CD Stream, het Platina Helle. De Benelux zijn hem helemaal oeladen, steeds maar de naam Twarres. Als je hem nou even waarom joggen, hoe weer dat?
Sorry Mirjam, sorry Johan. Ik moet er toch even op wijzen dat er meer badden in Wergeer als op de Vakgroen. Die politie? Ja, absoluut. Verkeer? Weinig verkeer. Maar hij hoort het woordje in, denkt hij. En dan mag je haast veronderstellen dat er nou daar in die steek wat gebeurt. Ik heb nooit gekregen trouwens, maar... maar dat... Ja, oeps. Ze zijn nou jet misschien, maar... Maar er gebeuren meer aparte dingen in Wergeer. Je moest altijd de eigen hebben in dat dorp. Het is midden in de simmer. Het is prachtig waar. En wat voor winterse vreun komt er voorbij varen? En een visker. Die moet je altijd in de gaten houden. Wat zou er nou aan een herkslijn hebben? Is dat... Ja, dat is het stokje van al de halpeer. Kermis is een verbastering van Jehovah's tjoegen. Binnen de rek altijd. En ik moet eerlijk zeggen, net altijd even lieke welkom. Echt net, in Wergeer. En dus drippen u Jehovah's vreunen aan. En brengen ze u bij de koks. Wat hier hebben we alle machtig soort koks in Dordt van Dienwarp. Nou, dan ben je nog helemaal aan het kleermaatje. Wat doe je nou hierheen? Dit is het mosterdsausje, mosterdstip. Mosterdsausje. En het is dus zeebaars, zoals het ook correct? Ja, stampotje van raapstelen met 2 verschillende spekjes. Wat stooft en wat bakt. Gebakken zeebaars, stampotje van raapstelen en schuim van mosterd. En voor hoeveel personen? Het is hier een skaaltje bij van mij. Wat zijn hoeveel binnen? Nou, was er ons nog wat extra van mij, klein maatje straks? Natuurlijk. En Lida, doe is de eer om voor hem te kooitjen. Wat doe je in je dagelijks leven? Mijn heid en Wem hebben een café hier op Schattenziel en daar werk ik. Aha, en wat maakt Stuart kleer? Joet meidje het jongeruitsmieter. Die hebben al 20 hier op een kaart staan. En wat zitten daar allemaal voor ingrediënten in? Ik begin je met bakte siepels en spekjes en champignons. En daaronder komt gewoon een uitsmieter en dat bakken we en dat doen we er bovenop. Nou, dat klinkt hartstikke best. En ik geef een overroer naar Jochem, want die had een heel feestelijk nijgezetje voor u. Jochem, hoe liep het hier? Dus is er al een Berenburg-shop? Ik neem eerst maar in, want dat kan ik wat even moed in drinken. Ja, het dessert is het Berenburg oranje dessert. En om een beetje in de feeststemming te komen hebben we Berenburg genomen. En in dat dessert komt bitterkoekjes. Vanilletoffees komen erin. Die smelt ik straks in de Berenburg. Dan komt er banaan, terug. Stukjes banaan, terug de bitterkoekjes in. Jochem, we komen zo bij die bron. We moeten weer verder. En in Ouderbongen jongens de rubriek zelfs een echte naam. BBB. Bikke bij Masters. Oh, ik zie hem maar steen daarboven. Hey, Christian. Sjoerd, er is al een handelsje verdienen. Ja, natuurlijk. Nou, ja. ik heb binnen naar de auto geweest. Ja. Oh. Ik heb in mijn naam hier al onder de auto bij me. Die een is zo wild. Jongen. Ja. Eén de borst ligt het me Joert wel lekker. Oké, nou ja, daar kunnen we wel wat mee. Ja, dat moeten we toch even een beetje anders gaan aanpakken dan. Nou, dat is best. Ik ga mij dan even omkleden en dan gaan we er even mee aan de slag. Dan doen we dat even netjes. Ja. Kijk. Eén ei is geen ei, maar dit is een paasei. Nou, dat komt wel heel mooi uit, hè? Ja. Die kunnen we met de Pasen meteen gebruiken. Die kennen we gelijk gebruiken. Prachtig, hartstikke mooi. De eindelijk lijkt nou hier, maar ik denk dat het vrij heftig is voor een hele hoop mensen om het verder te ontleden. Vandaar dat wij dat even doen zonder de camera. Dankjewel, Harry. Dat is heel verstandig. Zo smaakt het een grill lekker. Wat ik wil doen is hem een minuutje of 5 in de pan. Ja. En dan gaat hij in een zakje, gaat hij in een badje au bain-marie in warm water. Ja. Daar nog een minuutje of 20 en dan moet hij helemaal perfect zijn. Zo. En dit is het eindresultaat. Dat kan zomaar gebeuren als je als eend op een wilde manier oversteekt, hè? Ja, die is goed, jongen. Ja. Dat je eind kan mijn naam hebben op deze manier. Hè? Dat heb je goed voor elkaar. Ja, hartstikke. Ga het lekker weer maken. Mooi. Nou, wat er zo'n thema. Doch het van Dienwarp hier 3 weken lang een feestje voor de camera. Maar als die camera's uitwinnen, dan wordt het bepaald net stil in het dorp. Even een beeldscherm. Ik ben gereedschapje. Ja, ik ben gereedschapje. Kom maar op, Friesland. Ik hoop. Hoe komt het de finale?
Nou, het 4 hectisch gedaan, dat heeft wel in de gaten, denk ik, of net? Maar Roener, ik wat mis? Nou, mag ik dat nou vertellen? Dat we 5 minuten doorheen. Hoe dat kind, wij snappen er helemaal niks van. Proost! Dit is Arke Binditskind. Die bus van Omroep Friesland die heeft net eens natuurlijk op elkaar gezet. Dus ik vind dat die man van die bus wel even een warm applaus moet zingen. Proost! En bedankt voor het begin. Nou rijdt het. Ja, nou rijdt het al, joh. Hij moet een beetje goed onpast op de Rijn, maar Nee. Een simmerske scenario. Ja. Ja. Maar dat komt wel even goed. Wij zijn bikkels. Jouwen, 3, 2, 1. Politiek gewoon van mensen. Ja, de eerste keer bij Rijn, hè? Ja, die dat je was in de regel, hè? Mensen schermen wat je scheren, die vermogen alles tegelijk. Dit is dus een camera met een hoofddoekje. Dat is ideaal. Moet je dat nou wel opbrengen, want anders is het helemaal hier. Hoe vier je nog het Op 2 juli kan er een 3 weken lang door het Verdiendwarp. En toen weer er nog die haatprijs van €10.000. Ronald van der Giessen, directeur van het Oranjefonds, kan de winnaar bekendmaken. Doe het voor je dorp, samen voor je dorp. Zo makkelijk is het. Wat een humor, wat een actie. 13 weken lang, 5 keer in de week. Wat hebben jullie keihard gewerkt. Hulde aan Omroep Friesland daarvoor. Hulde aan de Friese spirit. En dan komt nu het moment. Hou ons niet langer in spanning, meneer Van der Giessing. Allemaal voor gedaan hebben. In Amerika zeggen ze, and the winner is... En de winner is, of toch het Verdiendwarp 2011. En op zijn Fries zeg je, de winnaar is... Droegeham. Droegeham! Ja, Jouke! Droegeham, winnaar van Door het Verdiendwarp 2011. Hier met zelfs wel verwachten. Nee, totaal niet. Van word ik kwam ik wel voor. Maar jongen, ik hier minstens als winnaar. Maar achter mij persoon weer Droegeham tot best. Wat geeft nou eigenlijk met de €10.000 van? We zetten een documentatiecentrum op voor alle materiaal wat er verzameld is in de jaren. Hoe Droegeham. Dus alle mensen die hier om mij die hakken in de duur altijd eens een keer even zien van hoe is Droegeham eigenlijk wat zien en wat is er altijd gebeurd. Dat is dus de doel dan. En dit weer de laatste van het mooiste van Door het Verdiendwarp 2011. Wij beginnen uw stad er hier dan op een nieuwe riegen, want in 2012 komen we waarom, maar Door het Verdiendwarp. Graag gewoon dan. Dus het winnen aardig bent. Doe kan ik het, baltjes koppen. Dus de voetbal van het groen. Dat begon in 68 en het David in het roem. Taking the easy way out here. What got a good reason for taking the easy way out here. See, was a day tripper, one way ticket, yeah. It took me so long to find out, I found out. Slenterend langs de grachten van het mooie Amsterdam, liep ik in gedachten toen ik jou plots tegenkwam. Je vroeg me wat te drinken, heel spontaan zei ik oké. En binnen 10 minuten zat ik op de kruk in het café. En we zingen Shakadiki boom boom, shakadiki dee. Het is een vrolijk liedje, zing maar met ons mee. Shakadiki boom boom, shakadiki dee. Het is hier een super fijn café. Alle mensen dansen hier en lachen bij een goed glas bier. Shakadiki boom boom, shakadiki dee. De mensen zijn hier gewoon oké. The sleeping man with all his, the sleeping man with all his dreams.
Dat wordt mooi zong, hè? Een dorp of werken in het Frieske land. Vier en groot voor de wijze is stond. Een soort is jen en ik een soort zijn. Dorp waar die dwaar is nooit zien een. Een pleets, een kerken en de toer. Het is een beeld van uw mooie natuur. Verenigingsleven in elk steed. Maar de squallen en het dwarscafé. Ik is de tijd nog voor een praatje. Er is een soort verdieven daasje. Het is de tijd die is verboen. Van mijn die tot in de lette jong. Een dorp of werken in het Frieske land. Vier en groot, voor wijze is stond. Een soort schien en ik een soort zijn. Doch het verdient dwaar is nooit onzien een. Els maar elk druk in het spier, maar de handen zon vol in het hier. Want hoe zil dit en hoe zil dat? Elk mensje weet wel hoe het pad. Toneelsportactie en een liedje. Sakoelien van uw genietje. Het is de tijd die ons verboet. Van man de tijd moet in de lette jongen ging weer weg. Wat nog werken in het Frieske land. Vier en groot, voor wijze is dan. Een soort schien en ik een soort zijn. Doch het verdient dwaar is nooit onzien een. Doch het verdient dwaar is nooit onzien